meteen vallen hoor. 1 keer in 100 jaar gebeuren. Ja, maar waarom doe je dat nou? Maak je een foto dan? Nee. Ja, maar het is toch veel veiliger om dat ding op de tafel te zetten? Filmpje. Je hoeft maar weinig te gebeuren of hij ligt op de grond. Ja, maar dat vindt het nooit. Ik kon hem toch afschuiven. Neemt hij nou een filmpje op? Ja. Als je wil kan ik nog iets hoe zeggen? Dat is niet lekker. Ga je stappen nou? Nee, ik ga fietsen. Ja, maar jij bent nu een gevaarlijke kans op weg. Wacht eens even. Ja. Ja, kijk maar uit jij, hè? Ja, want vandaag morgen kunnen we de ziekenwagen bellen. Oh, praat zo heel man. Oh, dat is heel lekker. Oh ja. Ja, zeker, dat is heel erg. Dat gebeurt niet, hè? Doe wel voorzichtig, hè? Je moet niet zo hard fietsen over de weg, want er kan maar zo wat gebeuren. Ja. En dan kun je niet meer remmen. Met iedereen. Er kan met iedereen wat gebeuren. Ook met opa, ook Ja, met mij. natuurlijk. Ja, natuurlijk. Maar Felix heeft nog niet zoveel verstand Nee. van verkeersregels en zo. Die denkt, ze wachten wel voor mij. Ik ga nu fietsen. Blijf je thuis? Nee, dan ben ik toch wel beter, hè? Dan ben ik toch wel beter als het thuis ligt, hè? Ja, doe maar, ik kan er niks gebeuren. Blijf maar thuis. Ja. Oh. Felix is niet dom. Felix is niet dom. Felix is niet dom. Felix is niet dom, maar Felix is nog klein. Niet dan? Zo, is wel rustig. Op. Ik ga mijn favoriete Jetix kijken. Nou. Bovenboom. Oh ja. Ik kijk aan hier. Oh, wat Had jij.